Dit is waar het legioen voor naar de Kuip komt. Dit is waar iedereen elk jaar weer naar uitkijkt. De helikopter met nieuwe aanwinsten. Zeker als daar behalve spelers ook nog eens Super Mario in zit. Want ieder jaar is er een hoop. Maar als de nieuwe trainer Mario Been heet, dan is er sprake van hoop met een hoofdletter H. Ja, daar kan ik me iets bij voorstellen. Hè. Dit blijft toch in mijn optiek de grootste club in Nederland. Alleen met de laatste jaren de minste successen. Dus ja, deze supporters houden altijd hoop en zijn elk jaar heel begaan met deze club. Dus laten we hopen dat we ze dit jaar weer dat kleine stukje trots kunnen teruggeven. Wat ze de afgelopen jaren misschien wel kwijtgeraakt zijn. Hoewel het er een tijdje naar uitzag dat er geen cent was voor nieuwe aankopen, hebben het charisma van Mario Been en Leo Beenhakker er toch voor gezorgd dat er externe geldschieters kwamen. Waardoor Alexander Ignatovic, Dani Fernandez en Sekou Cisse konden worden aangetrokken. Er was helemaal niks. Er was ook niks mogelijk. En er staan er toch mensen om rond deze club die toch die club heel erg aan de hart is. En die hebben dus met elkaar geld opgehaald. Waardoor er in ieder geval 3 nieuwe aankopen zijn. Los van de aankopen heeft Feyenoord ook weer de beschikking over 2 spelers die langdurig uitgeschakeld waren met een zware blessure. Deze Ron Vlaar en Jonathan de Guzman, die maandag tegen Sporting Lissabon een half uur speelde en meteen goed was voor een assist en een doelpunt. Ik heb er heel hard voor gewerkt. Ik ben ongeveer 8-9 maanden uit geweest. Je wilt gewoon hard werken en hard knokken en gewoon laten zien dat je nog steeds kan. Ik ben nog jong. Ik wil gewoon nog steeds erbij zijn. Er werd vandaag ook gevoetbald in de Kuip. Oud-Feyenoord speelde tegen de Rotterdam All-Stars. Pierre van Hooijdonk scoorde 4 keer. En de allermooiste wilden we u niet onthouden. Oh, daar is Van Hooijdonk in 1 keer. Oh!